75 jaar vrijheid in Oosterhout, dat moet gevierd worden. De heemkundekring De Heerlijkheid Oosterhout organiseerde een defilé van historische militaire voertuigen door de stad. Bij de protestantse begraafplaats aan de Nieuwe Boudingstraat werd stilgehouden om een bloemetje te leggen bij de graven van de soldaten van de gemeene West. Erewacht. Hey. Brengt ere, groet! In het Vaggense bos passeerde de stoet het Joods kerkhof waar één Poolse soldaat met Joodse roots begraven ligt. Bij de Traalsterbrug vlakbij Den Hout werd in de oorlog een bloedige strijd gevoerd. Hier vond ook een korte plechtigheid plaats. Halt! De bevrijding van 75 jaar geleden in deze regio wordt met tal van activiteiten herdacht. Daar hoort de rit met de historische oorlogsvoertuigen ook toe. Uit diep respect voor en dankbaarheid aan de militairen die hier streden voor onze vrijheid en dit in heel veel gevallen met de dood moesten bekopen, is deze rit georganiseerd. Ter herdenking van alle omgekomen militairen leggen de organisatoren van deze rit bloemen bij dit monument dat herinnert aan de gebeurtenissen van 3 november 1944. Morgen precies 75 jaar geleden.